Goedemorgen. Goedemorgen. Waar ben je met wandelen? Ik ben even een hinder aan het trainen aan het uitrijden. Even lekker een beetje los, hè? Wie is dit? Ja. Het is Hardine. Het is een vrouwenjarige. En die wil weer een beetje kleertje in te krijgen. Die heeft als 2 en 3 jaar gewoon een paar koersen rond. Maar je hebt nou even een skofje op rust geweest. En ik hoop dat hij maart, april weer een beetje beginnen kan. En dit weer een beetje losmaatje wat we hier. Dat vindt ze wel lekker. Ja? Ja. Hoe weet je dat? Nou, als dan zoek gaan net zo gauw krijgen kennen, dan komt ze net bij in de lounge. Ze rent gewoon bij de oormerries nog. Ze komt straks apart erin, dan giet ik wat meer in het voer en dan wordt ik wat harder getraind. Is dit hobby of is dit jouw beroep? Nee, dit is mijn hobby. Ik steen gewoon thuis voor de klasse en dit doe ik erbij samen met mijn vrouw. Als die net zijn hier van ik wil graag weer beginnen, dan hier ben ik net weer aan begonnen. Ik ben een heel skoft uit geweest en ik ben maat van Tjitse. En toen Tjitse een smeding. Een smeding is verstaan. Wanneer wie dat? Nou, dat is al hartstikke in Lien, denk ik. En daar heb ik een maar samenwerkt. Die week niet over hier Nederlands kampioen. En toen ging ik het eigenlijk eerst vol even helemaal aan met de sport. Maar ik heb er nou weer aardig aan. En we hopen nou weer een beetje successen te krijgen in de toekomst. Kijk even terug, ben weer op. Dit is een enter, die heeft mijn vrouwtje vak bij die. Dat is ik een enter, die heb ik voor de karren. Dat oude hindeke daarvoor, die zwarte, die is nou 26, die is van mijn heid. Mijn heid zit in het verzorgingshuis, maar die heeft nog steeds een hindeke hier, Iderza. Die had het ik heel goed dingen vroeger. En het is van 60.000 won. En daar in het Lord Lucky, dat is mijn pareltje. Die is al 24. Zo. En die heeft hier gewoon een goede oude dag. We passen er goed op. Ja. Ja, op les heeft er wel een hele flirt. Maar het is ook wel weer mooi. Het heeft wel wat. Ja? Ja. Ze zijn jong hinder dat een beetje opvoeding krijgt. Ja, dat hoor je zelf net te doen. Nou, het is krekkers met ben als je een Ieris ben binnen en voor de rest geen mensen om je heen. Ja, dan ben je gauw verwend. Zij werkt er bij een hinderek. Maar Hey, dat is mijn vrouwtje. Hallo. Daar ben ik eigenlijk weer begonnen. Hallo. Elinore. Aukje de Hoop. Hoe lang ken je elkaar? Wij samen 4 jaar en 3 maanden. Goed. Ja, 4 jaar en 3 maanden. Nee, bij me waren maar. We kennen waren al wat langer. Ja. En ze kwam toen bij mij op visite, dat er al een beetje te horen. Ze is bij me bleven en ik heb er nog in die spiet van. Ik net dacht dat ik daar nog aan beginnen zou, maar het is, ik ben er aan begonnen en ik ben er heel blij mee. Wat een naaie leefde. Ja. Ja. En waarom is hij zo goed met paarden? IJzer. Nou, hij is heel professional. Hij Nee. kan voelen paarden. Hij heeft veel best handen. Wanneer je rijdt sokkie met riemetjes. Hij heeft heel bijzonder. Heel talented. Nou. Nou, serieus. Hij is very shy, but hij is. Ja. Een soort succes nog mooi. Ja, dank je. Dank je wel.